beste mensen, we staan hier bij het Fort Sint-Pieter. Het eerste fort dat er buiten Maastricht gebouwd werd op de Sint-Pietersberg. Dat fort is gebouwd in de jaren 1701, 1702. En dat is hier terechtgekomen omdat Lodewijk XIV bij de belegering van 1673 hier op deze plek in de noordhelling van de Sint-Pietersberg 2 kanonbatterijen had opgesteld. Dat heeft er toen in 1673 toe geleid dat de stad binnen 2 weken door de Fransen kon worden ingenomen. En die kanonnen hier op de Sint-Pietersberg die hebben daar een belangrijke bijdrage aan geleverd. Om dat in de toekomst te voorkomen hebben de verdedigers van de stad later dit fort op de Sint-Pietersberg gebouwd. En zoals je kunt zien is dat fort een vijfhoek. De punt wijst naar het zuiden, dus naar het plateau van de Sint-Pietersberg. En de achterkant, de zogenaamde keel van het fort, wijst naar de stad toe. We gaan het fort verder bekijken en we zullen onderweg een aantal leuke mooie onderdelen van het fort gaan zien. Nou, we zijn een stukje verder gelopen en bevinden ons nu in de droge gracht die aan alle 5 kanten om het fort heen loopt. En het fort zelf, dit is het hoofdgebouw van het fort zelf heeft aan alle 5 kanten een gang. En in die gang die geeft toegang tot de schietgaten. En aan 2 kanten van het fort zijn dat kanonschietgaten zoals we die hier zien. En dadelijk om de hoek zullen we zien dat er ook schietgaten voor geweren waren. Die droge gracht die moest natuurlijk ook verdedigd worden en daarom waren er aan de overkant van de droge gracht 4 kleine caponnières of bunkertjes met schietgaten die de droge gracht zelf onder vuur konden nemen. Nou, dit is een van de 3 wanden van het fort die voorzien is van schietgaten voor geweer. Je ziet dat er 2 rijen schietgaten zijn. De onderste rij schietgaten die loopt vanuit de galerij schuin naar beneden en is gericht op de bodem van de droge gracht. De bovenste rij schietgaten die loopt horizontaal en die schiet eigenlijk ver over onze hoofden naar het veld, naar het voorterrein van het fort toe. Wat verder aan deze muur nog opvalt is dat die gedeeltelijk is opgebouwd uit mergelblokken en gedeeltelijk is opgebouwd uit baksteen. Dat is zelfs een beetje esthetisch mooi gemaakt hè, met die mergelblokken boven de schietgaten. Maar wat je hier ook heel goed aan de muur kunt aflezen is dat het fort in een tweede bouwfase is verhoogd. Je ziet in de muren die mergelkettingen lopen, die houden op een bepaalde plek op. En zo rond 1816 heeft men bovenop het fort nog een paar meters extra muurwerk gezet en dat kun je hier mooi aan het muurwerk aflezen. Wat we ons bij modernere vestingwerken zo uit de 16e, 17e, 18e eeuw altijd moeten realiseren is dat de stenen zijn een onderdeel van het vestingwerk, maar de aardewerken, de opgeworpen aardewallen zijn misschien nog wel een veel belangrijker onderdeel van het vestingwerk. En bij de laatste restauratiecampagne is ervoor gekozen om die allemaal ook weer te herstellen en daar zijn we heel erg blij mee. Nou, net als de hele vesting is het Fort Sint-Pieter ook in 1867 buiten dienst gesteld. Dat betekent dat het fort toen geen functie meer had als verdedigingswerk. En daarna is hier van alles gebeurd. En een van de dingen die hier al aan het einde van de 19e eeuw gebeurd zijn, is dat hier een paar boerenfamilies hun intrek hebben genomen in die oude ruimtes van het fort. En dat kun je hier aan dit gebouwtje heel mooi zien. Je ziet aan de ene kant nog de schietgaten die nog bij het fort horen. En aan de andere kant zie je dat die boerenfamilies daar een deur en 2 ramen in hebben gemaakt om daar te kunnen wonen. Daar was aan de rechterkant was een woongedeelte en de linkerkant met die schietgaten, dat was de stal. Daar stond het vee binnen. Nou, iets anders wat hier gebeurd is na de opheffing van het fort als verdedigingswerk is dat er in de jaren 30 hier een café-restaurant, een feestzaal is gekomen die tot 2015 ongeveer heeft bestaan. En veel Maastrichtenaren zullen dus herinneringen hebben aan die feestzaal en eigenlijk sta ik hier nu midden in de feestzaal. De oude hoofdingang die stond vroeger op het podium in de feestzaal. Als er een orkest was, dan zat het orkest voor de poort. En deze hele ruimte was dus een overdekte feestzaal en dat is nu eigenlijk nauwelijks meer voor te stellen.
We zijn inmiddels in het fort zelf aangekomen en een van de meest spectaculaire onderdelen van het fort op dit moment is natuurlijk deze kanongalerij die hier is ingericht met 4 kanonnen zoals dat in de 18e eeuw moet zijn geweest. Deze 4 kanonnen die schoten in de richting van de Maasvallei en vanuit dit fort moest dan ook inderdaad het voorterrein voor de vesting in de richting van de Maas en in de richting van de Jeker en Fort Willem onder vuur gehouden worden. Het zijn in feite kanonnen op scheepsaffuiten die hier binnen in het fort op deze manier werden gehanteerd. Nou, als we hier op het niveau van de hooggelegen kanonkazematten staan, dan kunnen we eigenlijk pas goed zien wat de strategische positie van dit fort was. Hè. Je hebt hier aan deze kant een heel mooi uitzicht over de stad. En ja, dat ging in vroeger tijd natuurlijk niet over het uitzicht, maar over het bestrijken van het terrein. Dit fort kon dus het terrein tussen de stad en de vestingwerken bestrijken, maar kon ook naar de andere kant toe het plateau van de Sint-Pietersberg, het Jekerdal en het Maasdal bestrijken. Hierboven kun je ook heel goed zien waarom dit een fort was. Een fort is namelijk een vestingwerk dat los van de rest van de vesting ligt en dat in oorlogstijd zichzelf moet kunnen bedruipen en erop moet rekenen dat het afgesloten kan worden van de rest van de vesting. Nou, ook in modernere tijden heeft men de strategische positie van dit fort en dit punt heel goed in de gaten gehad. Vlak voor de Tweede Wereldoorlog is hier een uitkijkpost van de luchtbeschermingsdienst ingericht. Dat betekent dus dat tijdens de Tweede Wereldoorlog van hieruit werd gekeken of er vliegtuigen in de omgeving aankwamen. En er werd van hieruit ook het signaal dat de sirenes in de stad af moesten gaan en dat mensen de schuilkelder in moesten. En ook in de Koude Oorlog is hier een uitkijkpost geweest van de BB, de bescherming bevolking. En ook van het Korps Luchtwachtdienst, die ook vliegtuigen in de gaten moest houden. Nou, we hebben nu even heel in het kort in een notendop het fort Sint-Pieter bekeken. Daar is natuurlijk veel meer over te vertellen en veel meer te zien. Als u meer wil weten, een van de dingen die u kunt doen is het boekje uit de Maastricht Silhouetreeks aanschaffen over Fort Sint-Pieter. U kunt hier ook een rondleiding krijgen, die worden hier door Maastricht Underground gegeven. En zo'n rondleiding duurt ongeveer een uur. Verder is het misschien ook nog belangrijk om te zeggen dat het fort op dit moment eigendom is van de Vereniging Natuurmonumenten. Die onderhouden het en die zorgen ook dat zowel het monument als de natuur hier goed in stand blijven.